Zoals u inmiddels wel van ons gewend bent, brengen we zo rond de vastelovend van Rooij in Venray van Toen een hommage aan dit grote volksfeest. In deze aflevering gaan we terug naar 1979 en volgen we een groep Venrayse vrouwen genaamd de Soekertantes tijdens het vieren van een 11-jarig jubileum tijdens de boerenbruiloft. Nelly van Schroten van de politiekel en Annie van de Hetzenbekker zijn enkele namen uit het bonte gezelschap. Kijk mee naar weer een stukje nostalgie van de vastelovend in Rooij. De Soekertantes! En een film gemaakt bij gelegenheid van het voor de 11e keer meedoen van deze groep dames aan de Venrayse boerenbruiloft. Maar mogen wij eerst even voorstellen. Tilla van de muzikus, Nelly van Schroten van de politiekel, Truus van Pieter van de trouwambtenaar, Leentje, terugkom hé, Leentje van de natte gymnastiek, iets van de kel van de plant, Nel van de brandweerkel, Annie van den Hetzenbekker, Door van Han van Wagen-Gieleke, Marie van God van den Elastieke, Hanna van de Proemenwinkel, Brika van Beurskes, Nelly van Grat, de gemeentewerker, Anne van Pierre van de schroevendraaier, Tony van de slechter, Hans Marie en nou de rand. De boerenbruiloft werd dit jaar georganiseerd door de gezamenlijke scholen van het Brugske, de Hommel, de Vlierenfluit en de Foekerpop. In alle vroegte, tenminste voor een vastelovensdag, weer het boerenbruidspaar Mia van Grat de gemeentewerker en Henk van Tjeu van Pieter afgehaald door de Noste familiegeest. Bij het verzamelpunt werden de Soekertantes welkom geheten en zo het te zien snoepen ze er goed van. De Soekertantes vieren met haar 11-jarig bestaan ook nog gehuldigd.
Ze kregen een lei toebedeeld, waarop ze aan de achterkant aan kosten zetten hoeveel schepjes bier zij naar binnen geslagen hadden. En dan naar het dorp om een nieuw beeld te onthullen dat eigenlijk een andere kop haai. Het is nou net een pannenkoek. De ganse slaai op weg naar de bijenkorf, waar alvast in het vuur gefeest en geproefd werd. Duizenden bruiloftsgasten hebben zich verzameld om samen in de optocht door de straten te trekken op weg naar het oud gemeentehuis. Alleen de wagens in dat die nog stinken, de perdekeuken en afgedaan. Als engelen zweefden ze over de straat. We kunnen in de perdenkoek gaan staan, meestal Jan met de boerenbrullen, dan kun je in de perdenkoek gaan staan. De blauwe walm van het uitlaatgas, die hangt in iedere straat.
overmot, dat hem ik weer. Het boeren-echtpaar werd in een onecht verbonden en laten wij eens even een stukje metluisteren. En zoals we boeren en boerinnen hier zien, stop hier zo mooi verplet met ons smerkjes van 11 jaar. We zoeken het aan, aan de tv, zul je overheen gaan tot de trouwerij van het feest en begonnen is. Goed, broedergang, elders, betuigen, op de boord, familie. Pierhazen en Pierhazinnigers. Jullie zien met de hele pups hier naartoe gekomen een feestweer die de onechtelijke echt te verbinden. Ik wil het ook wel graag doen, maar ook met de stond van de vriend. Na de ceremonie terug naar de bijenkorf waar de receptie plaats had. En zo gaan ze dan nog uren door. En dit was dan 's nachts op de promenade. Wel rusten, campus.